Takel voor de volgende vis van Mark. Zullen we wel nodig hebben. Ja, daar zie je ze komen. Komt dat schot. Oh, lekker hoor. Hoppa, lekker. Ik krijg koffie als je snoekbaars hebt gevangen. Mijn naam is Mark Besseling. Ik ben streetvisser in het team van Spro en Spro Freestyle. Voornamelijk vis ik dus vanaf de kant. Vandaag mag ik een dagje met Jules Stijn mee op de boot. En nou ja, we gaan wat verschillende technieken proberen. Een beetje streetvistechnieken in de stad, onder de bruggetjes. Technieken vanaf de boot op wat groter water. En elk kunsthuisje waar we vandaag vis aan vangen, die mag in de winactie. Dus we gaan zoveel mogelijk verschillende dingetjes proberen. En uiteindelijk komen daar 3 pakketten uit die we mogen gaan weggeven. Nou, welkom in Amsterdam, jongens. Ik heb hier Mark Besseling aan boord. En hij maakt nu de eerste worp. Op het open water, want jij vist veel hier in Amsterdam. Ja, maar veel vanaf de kant, streetvissen. Ja. Dus veel in het centrum. En nou ja, nu even een keer vanaf de boot en dan hoop ik dat ik een hoop kan leren vandaag. Ah, te gek. Ik vind het mooi om je aan boord te hebben. Want, hij is echt een kantvisser, ik echt een bootvisser. Mark is meer van het peuteren, onder bruggen en dat soort dingen. Ik zit graag op het open water. Maar we gaan vandaag een mix doen van allebei. Dus we beginnen op het open water. Het waait nog niet, maar het gaat wel harder waaien vandaag. Dus we beginnen even lekker hier. Ja. En even een shitje, 7 gram, lekker simpel. Kijken wat er gebeurt. Ja, ik ben benieuwd. Dat is grappig. Jij zegt groen, dat is een beetje mijn kleur. Ik heb geen idee waar je normaal mee vist, maar als je gewoon kijkt naar mijn selectie die daar ligt. Ja. Saai wil ik het niet noemen, maar als je even naar beneden kijkt, Stef, daar zo. Daaronder, dat is allemaal groen, geel, chartreuse. Dat is op wat donkerder water is dat gewoon de kleur die het beste zichtbaar is. En daarnaast, nou ja, wat ik er nou aan heb, wit. Hoe heet die? Snowflake geloof ik. Dat is een topkleur. Dus eigenlijk chartreuse, groen, geel, wit, beetje bruin en dan kom ik 9 van de 10 dagen perfect mee uit. Roze wil ook vaak wel goed werken. Ja, de eerste. Net mooi op de drop. Eigenlijk komen altijd alle vissen op de drop. Dat zei Bertus Rozenmeijer, vertelde me dat, nou al dik 20 jaar geleden. Hij zei 99% van de snoekbazen pakt de aas bij het zakken. Ja, dat klopt niet, dat is eigenlijk 100% zei hij. Ja. Zo, kijk deze kunnen we nog even met de hand pakken. Zo, nou, dit is lekker man. Een beetje net iets ondergemiddeld maatje, maar hartstikke mooi om te beginnen. Kijk, perfect voorin geraakt. Dit zie ik eigenlijk elke dag, weet ik hoe vaak. Zwaar levens hè? Een instashetje in de bek van de snoekbaar. Dus 7 gram koppie, easy does it. Zolang het niet daar stroomt, kun je er eigenlijk altijd mee uit de voeten. Top. En kan je die livescope ook nog mee laten draaien? Met je... Ja, maar dat moet ik wel met de hand doen. Ja, oké, ja. Dus als ik aan het gidsen ben, dan zit ik daar meer achter. Dat is dan meer, dan vis ik zelf niet. En dan zit ik daar op die stoel. Ja. En dan bedien. Zie je? Ja, onder de boot hè? Ook weer dat moment, dan kom je dichterbij. En of dat nou vanaf de kant is of vanuit de boot, dat maakt niet uit. Maar op een gegeven moment komt hij dichter onder de top. Dan gaat hij meer hangen. Moet je steeds minder gaan binnendraaien. Op een gegeven moment haal je helemaal niet meer binnen. Precies hier onder de boot. Tok! Nou, ik mis hem, maar... Ja, hier. Ja, daar zie je ze komen. Hij kijkt mee. Ach, dat ben ik. Nee. Jij zit achter mij aan. Zit hier bij de hand te doen. Ik zie dat jij hetzelfde vis als ik met de hengel stil. Ja, ik draai eigenlijk altijd gewoon met de molen. Wel hè? Dat als ik kan de hengel wel bewegen, maar als ik dan net boven ben en ik krijg een aanbeet, heb ik minder ruimte om aan te slaan. Ja.
En ik wil wel eens een keer afwisselen hoor, dat ik even een keer zo doe en dan rustig zo laten zakken. Maar over het algemeen draai ik gewoon met de molen. Toch ik denk dat 8 van de 10 tikt met de hengel. Ja, hè? Ik heb dan minder controle over het aas. Wat lomper zakmoment ook. Dat je hem je tikt hem vaak wat verder op. Ja. Eigenlijk wil ik hem toch zo dicht mogelijk bij de bodem houden. Ja. Als er duidelijk meer vis ligt dan je hebt gevangen, Ja. dan juist even een veel grotere shed eroverheen halen. Nou, dat heb ik ook wel eens gemerkt inderdaad. Was ik een avond, was de hele avond met klein kunstenaars aan het vissen. Nou, ik kreeg geen actie. Op het laatste, ik denk... ik kreeg geen actie. We moeten niet meer praten vandaag. Grote vierpower eraan en die ving wel vis. Ja, je had je eerste aanbeet. Ja, ik had mijn eerste aanbeet. En misschien ook wel wat jij zei, dat ik was aan het praten, dus ik draaide even wat minder. Ja. En toen kwam die. Ja. Ja, dat is praten, pissen, koffie. Dat zijn allemaal linker momenten. Ja. Kijk, en als je het probeert, als je ervoor gaat voor die aanbeet onder de boot, dan krijg je hem niet. Ik heb net deze steek afgegooid en ik zag op de livescope meer vis dan we hebben gevangen. Dus gooi ik even een grotere shed overheen op een wat zwaardere kop en die ga ik dan niet over de bodem laten springen, maar gewoon met een steady retrieve zo dicht mogelijk bij de bodem binnenhalen. 14 gram, dat is, kijk. Nou, je mag ook wat makkelijker bij de bodem natuurlijk. Ja, kijk, en als ik nou stop, bam, dan ligt hij gelijk. Ja. Dus ik weet dat ik nou echt wel dicht boven de bodem zit. Ja, als hij begint te slepen, net even wat sneller binnenhalen. Hier, oh! Ja, ik zag hem komen. Dat is gelijk een betere vis, hangt erbij. Je komt weer, zakt. Maar dan pak je hem niet. Als je hem niet gelijk pakt, deze heeft waarschijnlijk net dat tikkie gegeven. En nog één? Ja, als je hem niet gelijk pakt, dan laat ik het ook wel voorbij gaan. Dan pak ik liever zijn zussie. Gaaf hoor. Even kijken wat we even gaan doen. Ik wil nu voordat de rondvaartboot of scheepvaart in de stad op gang komt, gaan we dadelijk even de stad in, onder wat bruggen vissen waar we later niet meer terecht kunnen. Maar dit stukje wil ik heel even nog checken of ik meer vis zie. En dat doe ik door een stukje snel te varen. 2 km per uur met een zware loodkop. Even over de bodem te rousen. En dan kun je snel vis grote stukken afleggen, waardoor je makkelijker die vis vindt. En ondertussen altijd kans maken op een dikke vis. Dus ik geef deze hengel aan jou. Ja. Even wat aasvis door het scherm heen schieten. Ja, we hebben nog het vervelend zijwindje. Ja, zie je? Zie je hem bij de 6? Dat ben jij. Ja. Lekker zo houden, je zit nu een centimeter of 20 boven de bodem. Hier gooi ik deze nog even erachteraan. Zie je 2 km per uur, dat is met verticale haal je dat natuurlijk nooit. Het zit een beetje tussen slepen en verticale in. Ik zie hem inderdaad omhoog komen. Ja, er was er eentje die reageerde even. En nou, zie je, deze zwemt mee. Zie je dat, die vlek erachter? Ja. Maar deze pakt hem niet. En eigenlijk vaak wil ik deze juist weer afschudden, omdat die... die zit er nog hoor. Ja, dat weet ik, maar die gaat hem niet pakken. en die houdt andere vissen weg. Ja, ja.
Dus als je nou even een meter snel ophaalt, zo ja, weg ermee, hij is laten weg. zakken, dan maak je meer kans op die volgende, die hem wel pakt. Deze techniek heb ik van mijn collega Tom Prust geleerd, ook een gids bij UFX. En echt wel een mooie techniek hoor. Ik mis hem. Ja. Die pakt hem. Vet. Hier, zie je? En dat zijn die vissen die we net hebben aangeworpen. Ja. Die pak je dan zo wel. Met een, nou je zag het, je hebt hem niet bewogen. En gelijk een mooie vis. Groot raasje. Hoppa. Hey, lekker jongen. Tof. Nou, longline jiggen. Wat vet zeg. Mooie techniek hoor. Ja, Ja, zit wel los. net aan. Ja, het was ook niet, het was echt zo'n, niet zo'n hele harde beuk, maar wel een lekker tikje. Laat zien. Ja, mooi visje. Centimeter of 42 denk ik, iets langer, misschien 50. Maar ja, heel tof om te zien dat hij eraan komt. En dan voel je die tik en dan, ja, super vet. Heel gaaf. Nou, maar hier Zullen we eens meten? Kijk wat Zullen we meten of ik gelijk had? Dan gaan we kijken waar we naartoe moeten werken. Nou, zie je, centimeter of 52. 54. Nou, eigenlijk streepjes 2 centimeter. 54. 54. Ja, tof man. Tik hem aan. Lekker hoor. Mooi jongen. Dat is ook het beste hè, want met een... Schieten ze gelijk weg. Ik zet ze ook graag Ja. weg. Met snoek natuurlijk niet, maar snoekbaars. Even laten schrikken op het Ja. water aan. Pats. Head first. Zo is het. Ja, tof man. Nou. En wel ook geinig dat hij hem hier pakt, want dat is Dat gewoon waar je een net vis aan het die- werpen was. Die heeft al onze aas heeft hij gezien. Ja, Net een wat grotere vis, iets voorzichtiger misschien. ja. En pak je hem wel. En nou volgens mij ook een staartrechtje. Ja, dat zag je niet. Hij schoot al los Hij voordat schoot ik... snel los, maar dat betekent wel, hij zat niet vol in zijn bakje. Nee, klopt. Mooi. Ja, tof. Ja, echt zo. Ja, het was niet echt zo'n hele harde dreun, maar wel echt zo tik. Nou ja, en dan halen en dan, nou ja, gelukkig bleef hij hangen. Want, nou ja, ja, super vet. En mooi dat je hem precies op het scherm kon zien. Hè? Je volgt je aasje eigenlijk op het scherm. En dan ja, zie je hem komen. En dan is het gewoon wachten tot hij tikt, zeg maar. En dan halen. En hangen. Ja, super vet. Maar deze, wat we nou met de boot doen, is eigenlijk hetzelfde wat ik net al werpend deed. Gewoon steady, vlag over de bodem. Dat je net niet sleept. Nee, het is heel verleidelijk om nou hier te blijven, dan ben je aan het vangen. En op zich, natuurlijk als ik aan het gidsen ben, zolang ik aan het vangen ben, dan vis je ook lekker door. Maar we hebben een doel vandaag. Het is op zoveel mogelijk manieren lekker vis te vangen. Dus we moeten weer door naar het volgende onderdeel van de triathlon. Ja. Komt dat schot. Ja. Fuck, dat is een beuk. Ik zie die vis Nee, liggen. echt zo heel zacht tikje. Ja. Ik zeg, komt dat schot, pats. Ik was eigenlijk nog een beetje aan het zoeken van nou waar ben, ja, voor waar de ben ik? herkansing. Er komt er een. De vissen die we nu hebben gezien, die lagen allemaal, deze ook. Er zit geen water onder de vis, zeg maar. Dus ze liggen echt gewoon met die pens op de bodem. Ja, hier. Bam. Oh, lekker hoor. Mooi jongen. Ik zag hem niet, maar ik vond hem wel. Ja, dat bedoel ik, daarom. En daar komt hij. Zie je? Hoppa! Oh, helemaal weg. Daar had je geen staartrecht voor nodig. Lekker. Nou, hij hangt nu wel aan de buitenkant. Nou, hier, en hij is alweer los. Weer los, hè? Lekker hoor. Mooi bonkie. Lekkere tik erop. En ja, op is de shit. En dat betekent dat hij in de winactie mag vandaag. Dus dat is super.
Zullen we eens kijken of deze groter is dan die van net? Ik denk dat hij 1 of 2 centimeter overheen gaat. Ja. Nee, hetzelfde. Hetzelfde maatje. Ja, je mag. Lekker Bas. Lekker man. Pam, ja, wat doen we nou hè? Tof. We gaan door, we gaan de stad in. Dit werkt. Iris the Shed zit in de winactie. Ja, tof, Dan man. ik denk dat we eens lekker gaan kloten onder bruggetjes. Zin in. Een heel gevarieerd dieet als visgids. Krentenbollen, stroopwafels en koffie. Thanks man. En je moet even weten wat je moet voelen. En dat is vooral zolang je geen aanbeet hebt gehad, is het voor mensen heel verwarrend. Of weten ze nog niet echt waar ze nou op moeten letten, weet je wel. En zodra die eerste pok komt, Ja. die eerste vissen zijn aan dit boord. zo moet ik het doen. En dan komt dat zelfvertrouwen en dan is dat een vliegwiel dat in meer vis resulteert. Ja. Je ziet echt een verschil tussen voor en na de eerste vis. Ja. Zodra die eerste vis aan boord is, gaat alles makkelijker. Maar dat merk ik vanaf de kant ook wel. Dat je moet eerst weten van oh, wat willen ze hebben vandaag. Ja. En als je dat weet, ja, dan kan je daarop verder, zeg maar. Ja, Vaste regel, je krijgt koffie als je snoekbaars hebt gevangen. Dus jij mag 2 bakken. Kijk hoeveel koffie je op kan vandaag. Proost. Nou, ik denk dat zoals die Steady Retrieve, met een iets zwaardere loodkop, dat kan vanaf de kant ook best heel goed werken, denk ik. Ja, als je hem gewoon verre worm maakt en dan rustig aan, Steady Retrieve over de bodem. Meer hoef je eigenlijk niet te doen. Meer deden we net ook eigenlijk niet. Misschien af en toe een heel klein tikje, maar meer eigenlijk niet. Dus ik denk dat er wel eens wat zwaardere loodkoppen mee gaan, ja. Dat is het eigenlijk. Als het moeilijk is, ga je lichter. Hè, een langer zweefmoment. Of ineens juist eroverheen klappen met veel zwaardere koppen en grotere aas. Om die aanbeet uit te lokken. Het is net 7 uur. Het scheepvaartverkeer is nog lang niet op gang gekomen. Dus we hebben nou mooi even de tijd om op plekken te vissen waar Mark normaal niet kan komen. Onder de bruggen. Dat zijn de typisch plekjes waar, Ja, dat is altijd lastig. waar jij wel wil vissen. Zeker als je deze brug bijvoorbeeld hebt hiervoor. Ja, langs het kantje dat lukt dan nog, maar verder kom je eigenlijk niet. En dat geldt voor alle bruggen in Amsterdam, maakt niet zoveel uit waar. Onder elke brug liggen snoekbaars. Dat hebben wij 's nachts ook wel eens gemerkt. We vingen gewoon bij elke brug 1 of 2 snoekbaarzen. Ja. Nou, onder de brug vissen staat 1,7 meter. Super mooi om even een twitchbait, de Twitchy, een nieuw dingetje van Spro, te vissen. Dan kun je ook mooi net boven de bodem blijven. Natuurlijk werkt de shed hier ook, maar er ligt vaak veel troep onder. En vooral grotere vissen merken toch dat hij het goed doet op zijn hardbeetje. Dus daar gaan we mee in de slag. En hoe vis jij zo'n Twitchy? Rij meer eens even op diepte, dan gaat hij zo'n 1,5 meter diep. En zeker voor de ingang van een brug, donder op zeggen dat er een fiets ligt. Dan kun je zo'n Twitchy perfect overheen trekken. Met een shed kom je toch vaak snel vast te zitten. Dropshot kom je snel vast te zitten. En deze trek je er mooi overheen. Werp hem in, draait hem op diepte, 4-5 slagen. Vanaf dat moment sla je hem binnen en gelijk daarna geef je slackline. En op dat moment stil hangen is vaak wanneer je die aanbeet krijgt. Kom je erachteraan? Baars? Ja, baasje hoor, ik wil niet overdrijven. Ik heb er een baas achteraan. Hij draaide weg bij de kant. Iets wat we doen, Mark.
even gewoon lange lijn. Dan speer ik hem even hier doorheen. Oh. Even uitkijken. Ja. Ja. Baasje. Nou, met de tweetsbeet onder een bruggetje. Het is geen monster. Eerst draaide een klein baasje weg. Nou, volgende worp hing die. Dus de twitchy die zit ook in het pakket. Daar gaat hij weer. Tata. Ja, kijk, die twitchy, de naam zegt het al, is een twitchbeetje, maar kan er eigenlijk alles mee doen. Ik kan hem gewoon steady retrieve naar binnen rausen. Vis? Ja. Ah, lekker jongen. Nou, dat dus. Wat jij zei, steady retrieve. Nou, ook op de twitchy. Mooi rustig binnengedraaid. En nou ja, er hing er ineens een snoekbaars aan. Dus lekker. Ik was net aan het vertellen. Ik kan hem twitchen, maar ik kan hem ook steady retrieve doen. Nou ja, dat ging ik ook even proberen. En nou, mooi snoekbaasje. Lekker jongen. Top. Tata. Gaat lekker. Ja, ja. Lekker jongen. Echt bij dat stil hangen. Ook een snoekbaars. Ja, snoekbaasje. En ook weer op die hoofdreg. Zie je dat? Zo. Ook weer op die twitchbeet. Deze, je had hem net in de rechte lijn binnengevist. Ja. Deze pakt hem in stilstand. Tof. Gaat hij weer. Zie je wat? Ja. Kijk jij hem. Ik zeg het net, ik zag hem daar tegen die boot aan liggen, een mooie vis. Goed, Ik zag je gooien, ik denk nou laat ik hem maar gooien. Waarom hij alleen? ja, wat mooi. Zo. Ah, lekker jongen. Top. Little John. Ook in de winactie. Did the trick. Ja, mooi. Nou ja, het is een mooi plugje. Ik gebruik hem meestal nou ja, gewoon lopend langs de kant, zeg maar. Een beetje trollen vanaf de kant. Het loopt mooi diep. Dus dan nou ja, kan je mooi die hoge kaders mooi afvissen. En nou, Jules zegt, oh wacht even. Dus we gooien allebei onze plug achteruit. En nou ja, ik had hem. 2,5 meter water en een kort worpje, 2,5 meter. Zet hij gelijk op diepte en tetste erop. Mooi. Hij haakt goed. Ja. Ja. En weg is hij. Lekker. Tata. Ja, vis. Oh. Duikt onder de boot. Mooi baars. Zo, lekker jongen, je zegt het nog. Het is mijn baarspluggie. Wacht even hoor. Lekker. Wacht even, die Nou, dat was vrij snel onder de brug. We waren net de brug onder en mooi baars hing eraan. Hoppa, lekker. Nou, we gaan het nou even proberen met de Wameku, een ratelplug. Ja, die vibraties kan die baars wel redelijk gek maken. Dus nou ja, even kijken of dit ook vis oplevert. Tot nog toe gaat het mooi. Zeker voor de winactie. Veel verschillende pluggen en aasjes al vis gevangen. Dus we gaan lekker door.
Ja, dat idee had ik wel. Maar ik bleef net hier achter die hengelsteun hangen. Dus Zo Mark, het is net even gaan regenen, dus we zijn hier onder een brug gaan liggen. En Ja. dit is meer jouw terrein, hè? dit vind ik wel mooi. Ja. Een beetje structuurtjes opzoeken die je van boven water ook kan zien, zeg maar. En dan met klein kunststaas, het dropshotje, het netrichtje wat jij eraan hebt. Of kleine setjes met een loodkopje. Proberen die structuur uit te vissen. Nou ja, en we hebben net gezien dat jij een mooie snoekbaars vangt. Ah, ja. Ik vis hier minder mee in de stad. Ik heb even een aasje van jou genomen. Dit is een Insta-tube met een stand-up jichtje van 3 gram. Ja. Dus, mooi. Nou ja, dat jij een klein Dat is snoekbaars. heel mooi. Ja, nou ja. Klein. Maar het werkt in ieder geval. Ja, dat was gelijk de eerste worp. Tokte die erop. Hij pakte hem, liet hem even los en pakte die hem weer. Dat is wel leuk aan deze visserij, ook met dropshot en met de netrig. staan. Precies, je kan er meer mee. Het is niet dat hij gelijk, zoals bij een jichtkop, verschrikt is als hij iets voelt. Maar je krijgt vaker een tweede kans. Ik ben nu even aan het dropshotten met een kleine instaworm. Kijken of dat misschien wat oplevert. Ik gebruik daarvoor een FSI hengeltje van Freestyle, 2 tot 12 gram. Nou, als je dan baarzen van 25 vangt, dan gaat dat ding die gaat heel mooi krom. Dus dat is gewoon een heerlijk hengeltje om mee te dropshotten. Wat ik meestal doe is, ik laat hem naar de bodem zakken, ik laat hem heel even staan, ik geef een paar tikjes. En dan sleep ik hem weer een stukje verder en dan herhaal ik dat eigenlijk. Soms kan het ook wel werken om hem eventjes gewoon stil te laten liggen. Ja, dat hebben we vandaag eerder ook al gezien, dat soms iets minder actie ook heel goed kan werken. Ja, dat heb je eigenlijk met een netrig ook, die laat je eigenlijk ook gewoon even stilstaan. En dus ja, zo gewoon een beetje pielen. Want wat doe jij met die dropshot als je een aanbeet mist? Als je een tik krijgt die niet doorzet? Vaak vis ik gewoon rustig verder. Maar nu we het hierover hebben, je kan hem inderdaad ook gewoon even laten hangen. Kijken of hij nog een keer komt. Maar ik vis vaak gewoon verder. Ja. Alsof hij niet onder de indruk is, niks aan de hand. Ja. Pok. In ieder geval niet wat veel mensen doen. Als je een aanbeet hebt gehad, Binnenhalen. Nee. binnen gaan halen. Nee, alsof, dat is nergens voor nodig. nee, precies. Dat is echt Zeker als je een schooltje baars hebt, daar zitten er meerdere bij elkaar en dan pakt de ene hem niet, dan pakt de andere hem wel. Eigenlijk kan je hem niet verkeerd vissen, zo'n netrik. Maar je moet wel kijken waar ze het best op reageren. Soms willen ze gewoon een heel passieve aanbieding. Alleen maar een sleepie, stil laten liggen. Soms juist ook weer agressiever. Heb je aanbeten net, twee aanbeten, 1 vis. Best wel actief gevist. Ja. Oh. Jij hebt hem. Nee, Nee? ik heb hem niet. Allebei een aanbeet. Ik kan altijd onder zo'n brug, je moet ervan uitgaan dat ik zal hem even echt omhoog houden. Ja, zie je? Ja, net 40 centimeter op, waardoor je over die fietsen, dan ga je kan ervan uitgaan dat er fietsen liggen onder zo'n brug. Gewoon standaard, maar ook vis. Kijk, daar ligt er een. Zo, we hebben net 2 uur al lekker actief gevist, werpend. Elk aasje dat er tot nu toe aan is gehangen hebben we vis gevangen. Ja. Baars, snoekbaars gevangen.
ga nou even de stad in, echt het oude centrum in, het oude centrum van Amsterdam. Een stukje trollen met wat groter kunstzaas, kijken of we boven die 54 centimeter kunnen komen. En trollen is en blijft gewoon een hele goede manier om snel veel water af te dekken. Ja. En we doen even een stukje richting de Amstel. Het is nog heerlijk rustig, we hebben nog niet één andere boot gezien. Nee, mooi. Dus dat is het voordeel van 6 uur beginnen. Ja, ja, dat vind ik altijd wel lekker. Een beetje op tijd beginnen of s'avonds laat door, dan... ja, dat is goud. Ja. Ik heb er een Aruku shirt aan, een ratelpluggie, top ding. Waar ik ook naartoe ga, over de hele wereld, ook naar de tropen. Neem zo'n dingetje mee, elke roofvis die wordt gewoon getriggerd door die harde ratel. En jij, ik heb een Ikiru Twitch heb ik eraan hangen. Kun je ook prima mee trollen, je kan ermee twitchen, maar trollen kan ook prima. Net een beetje wat groter aasje. Wie weet dat we dan die grotere vis kunnen pakken. Je zit heel dicht over de bodem nou, zie ik. Ja. Kijk, dat is het voordeel van zo'n livescope. Ik zal hem ietsie binnenhalen, want anders is de eerste de beste. Ja, kijk, dan ga je een half metertje en dat komen ze echt wel omhoog. En de grap is dat als je met een shed vist, vooral verticalend, een weerpunt, als je daarmee meer dan een halve meter boven de grond zit, zijn ze minder geneigd om hem te komen halen. Ja. Met een hardbait, met zo'n ratel erin. Ja, maar zeggen, komt dat dan puur door die ratel, dat ze wat agressiever worden? Ja, dan komen ze veel makkelijker naar boven. Ja. Dat is de theorie. Nu de praktijk. Bam! Allemaal. Ja. Geen monster, verre van, maar een baars. Kijk, een mooie vis. Vol eroverheen geschoven. Zo. De Aruku shad, dus die zit ook weer in de mix. Mooi baarsje, nog geen monster, er zijn grotere hier, maar komen wel. En je hebt altijd kans op een snoek. Dus we hebben er allebei even een staaldraadje hier voor gezet op de Amstel. Dus daar gaat hij weer. Bye bye. Hatsa. Hatsa. Ja, vis. Ik ben benieuwd wat het is. Kijk, hij bonkt lekker. Mooi baas. Een betere. Betere. Niet overdrijven. Hop, ja. We hadden hem. En de volgende in de mix. Een jointed twitchy. Ikiru crank. Ja, dat is een mooi ding voor name dikke baars. Maar zoals al het kunstzaas kan je er eigenlijk alles op vangen. Ja. Zo. Hier langs zo'n randje. Oh. Op de Ikiru crank. Langs een kantje getrokken, mooi om die plekje. Lekker hoor. Goed. Gaat die weer. Kijk, dus ik fijn haasje, lekker agressief binnenvissen. Een mooie beet om snel veel water mee af te vissen. Kijk, zo'n plekje voor het Amstel Hotel.
zo'n rand. Daar kun je eigenlijk wel donder op zeggen dat daar vis ligt. Er kwam net al een mooie snoekbaars vandaan, net miste ik daar een aanbeet. En duikt gelijk lekker naar goed 2 meter. Baasje, de AK Crawler, wat ook wel mijn favoriet is voor het slepen. Niet altijd super groot, maar Little John. Nee. We proberen uit de stad weg te komen. We zeggen elke keer laatste vis. En dan komt er toch nog eentje. Dus ik vaar nu toch nog maar een keertje terug onder dit bruggetje door. Kijken of het nou lukt. Zonder vis, elke keer als we vis hebben, moeten we terug. Nou is het klaar. Jo. Nee, nou ja, wel vis. Denk ik, ja. Hey, ik probeer er weg te komen, ja? Dan wist het wel troep. Doe niet zoveel. Nee, het is wel vis. Nou, ook op de snoekbaars doet hij het goed. Die mooi snoekbaarsje. Mag die weer zwemmen? Hoppa. Lekker hoor. Lekker bezig, kerel. Zullen we gaan, anders komen we nooit weg hier. We zijn klaar met de binnenstad. Echt een mooi aantal vissen gevangen. Ik heb het stel niet bijgehouden, maar mijn bakje met aasjes. Oh, je hebt ze allemaal bewaard. We hebben gevangen, dat is aardig gevuld inmiddels. Ja. Dus we hebben nu vooral met hardbaits gevist. Ja. Dan gaan we oldschool verticale, misschien nog een stuk longlinen. Ja. Dus nou weer met softbaits aan de gang. En hopen op een goede dikke vis. Dus terug naar het ei. Ja. Ik ben mezelf nu kwijt. Oh ja, ik zie hem. Dat komt omdat we vader gaan, maar dan moet je gewoon vertrouwen in hebben dat je redelijk goed zit. Ja. Er gaat nooit in één keer helemaal de mist in. Ja, mooi vis, mooi vis. Een klein tikje geven. Maar als je hem niet gelijk pakt, wordt het lastig hoor. Wat je ziet, we zijn er langzaam vooruit aan het varen met nou ja, 0,6 km per uur. Vaak laat die snoekbaars eerst het aas voorbij gaan, houden ze zich gewoon koest. Pas als het aasje voorbij is, draait die vis zich om en die benadert dan het aasje van achteren, zeg maar de dode hoek van die aasvis, en dan klappen ze erop. Dus dat laatste stukje, dat erop klappen, dat valt nu nog even tegen, maar dat komt zo wel. Dus in ieder geval wat typische snoekbaarsgedrag. Taken voor de volgende vis van Mark. Zullen we wel nodig hebben. Ja. Maar echt ongekend hoeveel vissen er komen kijken en ja, hoe ver ze eigenlijk meekomen omhoog. En dan ja, toch niet bijten, maar ja, wie weet lukt dat nog. Maar ja, heel gaaf. Super vet. Even net een V-staartje. Dat is nou toch even een peddel. Misschien dat die dat schoepstaartje. Dat ze dat triggert. Dat ze net triggert om wel een uithaal te doen. We hebben nu zeker 20 vissen erachter gehad. Ja, denk ik ook wel. Ja. En ik heb één tikkie, een heel voorzichtig tikkie gehad. Ik merkte dat alle vis kwam kijken, reageerde wel, maar dan draaide ze ook al weg. Dus ik ben juist wat kleiner gegaan, kleinere V-power. En Mark die is naar het schoepstaartje gegaan, dus de Popeye.
Misschien dat ze net triggert om wel toe te happen. Even kijken wat dat doet. Het is inmiddels 11:15. Dus over het algemeen die vis op het ei toch echt al wat rustiger. We zien nog genoeg vis. Het is flink gaan waaien. Dus we hebben te maken met pittig windje, maakt de boot natuurlijk onrustig. Wat moeilijker te besturen en passieve vis. Dus we zijn nu om daarop in te spelen weer gaan longlinen. Dat is wel een techniek die normaal gesproken ook vis loskietelt die je eigenlijk niet wil. Maar als ze dan snel een wat grotere shed, we hebben nu een Popeye allebei erop, voorbij zien komen, dat ze wel reageren. God, dat dus. Die was nice. Dat ze wel reageren. Dat dus. En ook een beetje groter formaat. Ah, rustig. Rustig. Nou, gaat wel goed. Atsa, flatsa. Nou, lekker visie. Longlinend. Dus ik zet hem snel weer terug. Tom man. Lekker. Hey. Ja, het was ook grappig dat het precies op dat moment kwam, maar het is gewoon wel zoals het werkt. Als die vis echt niet wil, is dat longlinen, steady retrieve, vlak over de bodem, is dat wel effectief hoor. Dan kan je natuurlijk ook gewoon werpend doen, gewoon langzaam vlak over die bodem binnenvissen. En dan klappen ze er wel op. De kunst van de longlinen, dat is om die kop zo dicht mogelijk bij de bodem te houden. Dan heb ik het echt over een paar centimeter. Hoeft niet te bewegen. Gewoon ook steady retrieve weer. En dan reageert die vis het beste op. Juist die passieve vis die eigenlijk niet wil, die wordt vaak kopschuw van als dat te veel beweegt. Dus hou het gewoon stil. Beweegt al het top af en toe om even terug te laten zakken om zeker te weten dat hij echt vlak bij de bodem is. Maar dat is eigenlijk de enige beweging die ik meegeef. Lekker jongen. Niet zo groot hoor, voor mij. Niet groot, maar... Hartstikke idee. Ja. Kijk, mooi. Kijk, en die gaat wel voor die headshot, hè? Ja. They like. En. Dat is los. Hey. Ook deze kwam op de Popeye. Dus ja, die zit ook in het pakket, jongens. Die komt ook naar jullie toe. Popeye. Hartstikke idee. Top. Ik zag wat beweging ervoor en erachter en toen voelde ik ineens een tik. Ik denk nou halen en nou ja, toen hing die. Na vele kijkers toch een koper. Het is een marktplaats hier. Ja. Hetzelfde maatje, beter. Hartstikke idee. Midden overdag met andere technieken krijgen we gewoon geen aanbeten meer. We zijn aan de longlinen, snel met behoorlijke shed, Popeye en dan knallen ze volop. Helemaal vol in de bakkers. Gaat hij weer. Vol in de giegel weer hè. Zo. Gaat hij weer. Komt hij maar. Je kan hem iets optillen om te triggeren. Ja, zie je? Ja. Ga je lekker.
Haha, mooi hè? Die ging erop hè? Hoppa. Lekker baas. Doet ie. Lekker hoor. Nummer zoveel? Ja, genoeg. Ik weet het niet, maar lang niet verkeerd. Mooi dagje. Nou, super bedankt voor deze mooie dag. Hartstikke leuk. Maken we er een einde aan. Wat vond je ervan vandaag? Ik vond het te gek. We hebben echt veel verschillende technieken toegepast. Dat vind ik altijd het leukste, dat je lekker gevarieerd vist. Ja. Nou, we hebben met 10 aasjes gevangen. Ja. Ik denk een goede 20 vissen gevangen. Op allemaal verschillende manieren. Ja. Ik heb wat van jou afgekeken, jij van mij, dus we hebben allebei wat geleerd. Ja. Ik vond het te gek. Ja, ik ook. Dankjewel. Ik vond het super leuk ook dat longline en even het pelagisch gedeelte, zeg maar, dat je op het scherm kon zien wat hoe die vis reageert. Ja. Super interessant, heel leerzaam. Wil je nou kans maken op een mooi kunststaalspakket? Like en abonneer even voor deze video. En vertel even wat je het leukste moment vond van vandaag. En dan wil ik nog zeggen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.